left Saly and right Reintje. And they were here for about 2 hours, I think. I was with the boys to the swim school, and now they can go back in the stable because I don't want them to eat too much grass. Hey, Saly. Reintje. Rob. Oh. Echt? Rob en Teije. Wie? Nee, vind je ze nou een beetje eng? Okay, the arena is very dry. Well, there it isn't, but here it is. It's way too dry. So, in the arena we have drainagebuizen, and here we fill it with water. So, if there's too much water, it can go out to the ditch. Here, there it can go out, and here it can go out. But there it can go in. So here is a water pump, and the water can go this way, all the way there, in this, and then to the arena. And if it's not raining, we have to do it like this. Teije en Daisy. En ga maar de halt houden. Ga maar stoppen. Goed zo. Daar, Daisy. Kijk even op de foto. Ja. Ga maar ho. Oh! Oh! Ja, zo. Ho. Ho. Oh! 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 Nou, even van die kant. Ho, hè? Hij zal een foto maken. Ja, haast.
Zo stil blijven. Luidje? Go. Nou, kom maar. Hoe moest dat ik even stappen? Stappen. Met je been. Teije Rein. En dan gaan we. Een goose. And that's Spidey. Peach. Daisy. There's Glendy. Reintje. And Yfke is also somewhere. Good morning. Oh, wait a minute. I just called the vet. And I called the vet for Glendy. Hey, Glendy. Hi. And because Glendy is more and more lame because of her shoulder problem. And hello. And Glendy loses a lot of hair. Hey, Peach. But the vet and I decided to give Glendy painkillers. And guess what? To give her painkillers, and in a couple of days I check if it's going better or not. So I have here, and in a couple of days we shall see. So I give it to her. So, is it nog? Okay, finished. Oh. Well, I hope it helps. And here is her shoulder problem, and hopefully we can help her, and otherwise we have to say goodbye to her. And it's her time. No, don't need it. Nee. Hey, Spidey. Peach, what are you doing? There's Daisy. Hopefully it helps. Yeah, and otherwise it's time to say goodbye. FPS wordt trouwens door de voorzitter van het aangifte ook hier bezig is. En dus is stage Waander 512. Waander 512 is winkel aan. Voor afsluiting Toilet genomineerd met 1900 en dan .266. En dat is wat wij doen. Behalve heel vertrekken voor je. Schijnt al heel juist nog met vol energie. Dan van uit de achterbeen treedt hij aan. Regelen mooie handstropplaatsen. Dan mag u dus een applaus geven met z'n. Ja, dat werkt wel naar de zien.
Martinus zal dan geweest in Teije, van Elvis, Yfke and Baukje, en Stallion en samen met de Vlaamse naam Hielke wel ingezet. Hij zat onder de binnen gekeken en zo denken Hollandse en ook mensen. Wat een energie. Die rol inzet voor psychologie. Martinus, wij beginnen. Zo wordt het zien, zo wordt het krachtens, kapitaakjes, Martinus, weg, weer. Want Belle aan deze zaak. Twee minuten naar de deur van Sint Nicolaasga. De achterbeeld, de Goëngamieden houden, daar leven we in het tweede. Blomke, en of je dat alleen kunt zeggen, de Belgische en de weer zo'n topper. Het zijn de andere kampioens. Wat die gaat over normaal, die zit thuis in daar ja van alles in zin. Wat willen we? Ja, vragen. Oh! Heel goed gaan op zo'n dag. Stap. Is het kampioen? Ja. Mensen gaan er moois van maken, want deze dag zit extra. Die wordt de algemene kampioen een jaar geleden. Waar zijn de fans? Wat Herre, hier. Waander, mooi. Ja, en de eerste soms zijn ze heel goed.